eerste plek is voor hem. Wat er achteraf gaat gebeuren, dat wordt nog hele spannende laatste seconden zijn. AZ gaat misschien wel mee. Feyenoord is sowieso mee. Deze wedstrijd is gespeeld. Het wordt nog geen gelijk spel meer. Bijna 2-0. Hoe? Dat gaan we later nog wel aan blijven vragen. Die zal hier vooral de dag over zijn. Dus heeft gewoon nieuw gespeeld. Echt waar. Het zijn de laatste stuiven. Maar hij is toch weg. Natuurlijk, die mag heel blij zijn. Geweldige goal. Want de wedstrijd hebben we gezien. Maar één ding is zeker. Plek 2 wordt heel spannend. En nog een ding is zeker. De landstitel die is voor de allereerste keer in de geschiedenis van de Eredivisie voor Ajax. Het zijn nog wat laatste uitdrukkingen. Maar Ik heb naast mij de allereerste televisiekampioen. Martijn, gefeliciteerd. Dankjewel.